Nou, ik wil mezelf niet, ik heb geen eten op hebben. Ik ga jullie niks leren, maar ik maak wel heel erg visje en dat zie ik nou even wel. Hoi Mem! Hoi Willy! Wij tot de groet nemen aan Willy van der Meer, die een fantastisch programma met haar mensen ontwikkeld heeft. En je fantastische mensen op de beurs hebt. Oh, heel lang. Willy, wat heeft het al je goed hier? Hey, perfect. En best de allerleerste man van de hele wereld. Ik heb er geloof ik maar in. En Sjoukje is de allerleerste collega van de hele wereld. Kennen we ons nou dat hij meer weg heel lief is? En ik ken hele gay-Friese wutjes heb ik geleerd. En wij praten dus dat toen nu smoor. De niften uit Assen. En ik praat over ballen en bolen. En ik ken ik al een beetje columns. Dat heb ik geleerd. Nou, dit is haast clear. Nou moest je dan met komen, want we moeten avanceren. Nou, hey.